Welkom bij Breek de Week. Ja, en ook deze week zal het u niet ontgaan zijn. Het is nog steeds heerlijk vastelavond. En aan tafel hebben we daarvoor aangeschoven de waterratten. De jeugdprinses, de prins en de grote prins. Nou mensen, kijk eens om ons heen wat we hier aan tafel hebben zitten. Het is prachtig wat je er in Ool allemaal bijeen hebt. We beginnen met jeugdprinses Lizzie. Lizzie, wat duist toe? Hoe zit ze op school? Wie oud bussen? Vertel eens, schat. We willen alles van je. Ja, alles. Ik zit op de Hubertusschool in Herten. Ik Ja. ben 12 jaar. Ik zit op paardrijden. En hoe woont ze ook in Herten? Ja, ik woon ook in Herten. Ja. En een jeugdprinses, hebben ze dat al vaker in Ool? Nee, ik ben de allereerste. De allereerste, dat is wel heel bijzonder, want Ja. je ziet dus een prinsenpaar, wat ze dukkers in dorpen en zo. Maar tot nu toe in Remunje hebben we dat nog niet metgemaakt, hè? Nee. En nevendig. Hi. Ik ben de jeugdprins van de waterratten, Jurre. Ja. En daar hebben ze misschien al aan kunnen horen aan mijn spreuk. Ik doe het voetballen. Ja. En nog Ger bij SH en Herten en de JO15-1. Oké. En ik ben 14 jaar. En ik ben de zoon van prins Guido. Kijk, dus dat is helemaal een In familie. de familie. Ja. Happening, geweldig. En wie zit hier bijeengezet geworden? Heb je dat zelf mogen uitkiezen of is dat voor u bepaald? Nee, we zijn geen prinsenpaar, we zijn gewoon prinses en... Prins. Oké. Ze staan Ja, apart. ze staan Ja. apart. Ja, Ja, vrouwen die kunnen wel op eigen benen staan natuurlijk. Een eigen mannetje staan, om het maar eens te zeggen. zeker weten. Wel Zeker goed weten. In Ja. deze tijd van emancipatie. denk ik. Ja, prachtig. En hier tegenover zit dus een trotse papa. Absoluut. Ja. Wie Samen was met, dat? met de oudste zoon. Ja. Wie was dat zo gekomen? Is dat een verrassing voor tegen ook wie dat je gevraagd Verrassing is het altijd om als prins gevraagd te worden. Ja, en eerst jaren, dus dat was al heel schoon om door naartoe te leven. En er kwamen de goede mensen van die Michel Marco, Ja. van de vereniging, kwamen op een gegeven moment bij ons langs op de koffie. En kwamen met de vraag van als ik er een keer samen ga doen. Ja, ik had daar niet lang over te denken, maar we hebben wel heel even gesproken van wie gaan we het dan doen. Maar ja, Ja. ik wilde het toch natuurlijk vol beleven samen met Jurre. Juist. En ja, we hadden heel goed over eens dat het mogelijk is, dat dat kan. Ja. En doordat ik samen met Jurre heel even kort over heb gehad, ja, hoefde ik nog mij niet te doen. En dat is maar afknot te weten van dit jaar, Gewoon voor de veur. alsjeblieft. Ja. Ja, schon. Het is al een tijdje geleden geweest, hè, want jullie zijn al in november uitgeroepen. Wanneer werd je benaderd? Dat is al begin zomer geweest. Even teruggaan, eigenlijk toen de schoolvakantie begon. Ja. Toen dat eerste weekend eigenlijk, dus begin juli. Dat is hebben we het al knetterheet, over. de mussen vielen van Ja. het dak en je dacht, Ja, pak de- in de steek. Nog niet mee bezig, ja natuurlijk wel, omdat Jurre al gevraagd was. Ja, dan leeft het al. En Ja, dan vanaf dat moment dan begint het wel een beetje rood-geel-groen te kleuren bij ons. ja, natuurlijk. Ja, dat geleven. Hoe Wat is een dagelijks leven, Wim Bussen? Ik begin roemen. Ik ben een dagelijks leven docent op de Juverta. Ja. Werkte voor het MBO aan de hoeveniersopleiding. Oké. Als vakdocent Ja. leidt daar de toekomstige hoeveniers op. Tenminste, de mensen wat in het groen willen gaan werken. En daarna werk ik nog altijd heel graag in tuinen. En ik heb groene vingers en dat is ook tegelijkertijd mijn hobby. Dat is echt een boeteprins. Ja, een beetje geen grote plezier met dan gewoon boete Ja, te zien. En ja, ja, schon. En wie reageerde dus in de klas? absoluut enthousiast. Ja. Had ze allemaal uitgenodigd voor het uitroepen of wat had ze gedaan? Of hebben ze echt gezwegen? Nee, helemaal niet. Juist stilgaan. Ja. Op school vooral om niks te ontlokken. Ja. En ja, daarna is het op school zo schoon ontvangen dat het eigenlijk weer iedere dag een beetje vastgelopen is op school. Ja, En we heerlijk. mogen daar ook van school leren om daar Dicht te komen presenteren. eigenlijk zo Ja. als prinsengezelschap. Ja, ja. En de komst nogal binnen, hè? Met 3 man sterk, geweldig. Ja, sowieso. We Ja. hebben een hele schone vereniging achter. Ja. Dat we dan daar op iedere receptie of gelegenheid overheen gaan. Samen ons mogen presenteren, dan is dat wel heel bijzonder. Ja. En waarom ze de vorst, want het is inderdaad bijzonder. Ja, dat is, Vertel, wie is de keuze zo gemaakt? nou, En niet voor de personen zelf, maar om inderdaad een prinses en een prins uit te roepen. Ja, we hebben wel het jeugd bij de vereniging gehad. We hebben ook een jeugdraad gehad. Ja. We hebben altijd jeugdprinsen gehad. Maar op een gegeven moment raakte die een beetje op. En dus ook, hij is 14. En dat is ook nog jeugd, een beetje een overblijfsel van corona eigenlijk. Die zijn eigenlijk een beetje net doorgeschoven. Dat hebben we op zo'n ook wel gedaan, ja.
Maar we hebben wel een dansgarde van 12 dames. En de jeugd, de jongens, die zijn een beetje, daar hebben we er nog maar een paar van. Ja. Dus ik zeg dat al, dus van de jeugdcommissie, die zeggen dan van en hoe? Ik zeg, we hebben dames zat, Ja. dat moet geen probleem zijn. Juist. Ja, dus dat wordt geregeld, want dat sting al op ons liedje. Dus wie wisten dat niet, maar we vorige eerst jaren. En dan zeg ik, laat maar even bezinken. En dan kijken we dan of Guido ook ja zit. Maar dat moet er doen. En dan zeg ik, laat me maar eens goed met hem kallen en dan komt het wel goed. Dan komt dat vanzelf. En toen hadden we vergadering en dan zeiden we van we hebben nu vader en zoon. En dat is eigenlijk ook wat chic. Maar we willen dat eigenlijk wel, we willen er ook een prinses bij. Ja. En wat was de reden dat je daarvoor koos? Omdat we die hebben. En omdat we dat ook vinden dat De dames een podium mogen krijgen. krijgen. Ervoor, hè? Ja, ja. En toen hebben we eens even naar die leeftijd gekeken van die meisjes wat we hebben, die wat er wel willen. Maar die gaan volgend jaar ook maar naar de grote school. En als er dan meerdere was, die zal ze een keer moeten beginnen. Hè? Ja, absoluut. En toen zei ik tegen de voorzitter Bas, en hebben we het over gehad. En hij zei, we gaan het gewoon doen. Wie weet niet, maar we gaan het gewoon doen. Heerlijk. Dus we lopen af en toe tegen een paar dingetjes aan. Tien van 3 Peters, met de SRV van de recepties en zo gaat allemaal. Maar we hebben beloofd dat we allebei niet zoveel kallen. Dan kunnen we wel in die 20 minuten wat we kregen in Roemeen allemaal ons dingetjes Ja, doen. En dat is toen nog toe goed gegaan. Ik heb nog geen commentaar gehad. Goed zo. En precies wat hij zei, het is alleen maar chic om met zo'n gezelschap ergens binnen te trekken. En die merken ze ook in de vereniging, want alles gaat met. Ja, Dus dat zeker. is, Vroeger fantastisch. waren het ook echt een mannensociëteit. Ja. Zo zal ik het maar noemen. Hè? Zeker. En dat heeft zich allemaal geëvolueerd naar zeg maar familieverenigingen. Ja. En waar ook de dames gelukkig in de prinsessen, maar ook in de queens Ja. een podium kregen. Dat werd En tijd. dat werd de tijd, ja. Ja, er was heel veel behoefte aan, ja. Zeker. En voor dich is het natuurlijk ook schoon om mee te maken. Want de eerste prinses, wat erbij zit, in de kunst wat ik zeg, machtig binnen, groot gezelschap. En achter de prinsessen en prinsen, er zit ook nog de hele jeugd. Juist. Dat ook als adjudant te beleven en zich ook Een heel helemaal gevolg. geven. En dat is heel schoon om dat dan op die manier, want dat is toch samen, Ja, ook samen te beleven. ik denk dat je een trend gaat zetten, weet ik wel zeker. Ja, dat God, dat Fors, is zo, Marco gaf net al aan, hè? Het is toch moeilijk. Meer carnavalsverenigingen worstelen ermee om jeugd te binden en Ja. op te leiden. Wat doen jullie daaraan om dat aantrekkelijk te maken in deze tijd van fitness en Netflix? Ja, we moeten het vooral hebben van de vriendinnetjes uit de klas. En Aha. dit en dit en dit. We hebben nu, vorige week hebben we de jeugdreceptie gehad. Ja, je weet eerst bij Café Kantas, maar dat werd al rap te klein, want er komen steeds meer verenigingen met dansschades. Ja, dat past er gewoon niet meer. Zijn we na de grote prinsenreceptie gaan doen in de Tump, in Oor. En ik heb al jaren gezegd, dan moet een kindermiddag achteraan, want we hebben hele oude vesten achter ons liggen eigenlijk als waterratten. Ja. En dan hebben we daar, maar die weten niet goed wat de waterratten zijn, denk ik. Nee. Want als ik met mensen zo'n oude vesten kal, die trekken allemaal nog een muntje. Mhm. Dus hebben we daar CK Herten, kindercomité Feesten Herten, zeg ik het nu goed? CK Herten, comité kinderfeesten Herten, zo moet je het zeggen. Die hebben we daar gebonden, want ze hebben een veel breder bereik. Ze doen Sinterklaas en Tocht. Ook veel jonge mensen. Koningsdag, met ja. kinderen daar. En die doen dat met ons samen dan de kindermiddag aansluitend organiseren. Oké. Ja, sure. En dat was vorig jaar de eerste keer. En nu wordt het de tweede keer. Ja, dat is heel gezellig. En dan hebben we al eigenlijk één nu danslid hebben we ervan gehad. En ook een paar mensen wat zeggen van, wie gaat dat dan bij jeugdprins werden? En dus het werkt. Het werkt. Ja, schoon. Dat hebben ze nodig voor de toekomst. Zeker. Ik heb ook een stel adjudanten natuurlijk. Wim heb ze gekozen als adjudant. Ik heb er 4. Ja. Om te beginnen en de is vandaag metgekomen. Hij zit achter me. Ik vind dat een beeld heel erg geworden. Een prachtig Peter, pak misschien hebben jullie jullie aan. Dat is mijn broertje, Danny. Ja. Ja, en ja, dat is adjudant uiteraard. We hebben altijd, voor dezelfde vriendengroep voor beleven, we vieren altijd samen vastelavond. Dus ook deze vastelavond. Tuurlijk. De tweede adjudant is Erik Bremmers. Ja. Een goede vriend van jongs af aan. En dezelfde is ook Mets, de derde, Koen Mets maakt. Ook een vriend van al heel lang geleden. Ja, ik weet er niet, maar we hebben altijd vastelavond gevierd samen. En de laatste is een vastelavond, is kijken naar de neren. Martijn Vossen, Ja. zit al bij de waterratten. Dus neem dus ook helemaal met wie het reelt. Niet gespeeld, maar het is Ja, om dan erbij te hebben is fantastisch. Kijk, we hebben allemaal net gemakkelijker. Schoon. En onder welke spreuk regeert ze?
Ik kreeg onder dat is heel, dat weet ik niet, dat ben ik vergeten. Vergeten. Ja, dus druimen door het. Ja. En ja, dat is mijn spreuk. En ik denk dat er voor zichzelf spreekt, hè. Ja, zeker. Druim het, en dan vooral ook door. Doen. Ja, zeker. En dat is beleid wel op iets dit wat seizoen, ja. men het druimenspesten doen moest doen. En ja, dat, Hoe ziet het vervolg van het seizoen er nu voor jullie uit? Dus ik had het al even over kanters. Druk. Ja, druk. Ik heb gisteravond eens even alles onderheen gezet, alleen al voor nu zaterdag. Hè? Vrijdagavond, ja, dat is nog een receptie waar we gaan. Maar zaterdagmorgen voor haar, hoef ik gelukkig niet gelijk bij te zijn, hebben ze eerst de stadswandeling van Ramon. En sluiten mogen ze gelijk naar de velden die foto's maken van de SRV. En sluiten ze een foto maken van de gezet, van de Limburger, Wine Play. Ja. En dan nog even gaan eten. En dan hebben we boerenbroelof en herten, dan moeten we de stoeten bij aan. Oké. En dan hebben we nog de kids, dan gaan we nog even her. Ja. En dan nog de receptie van de boeren. Dus eigenlijk, de trein begint vrijdag en het gaat helemaal door. Gaat gewoon door. Woensdag. Ja. Ja, meer als ik hoef gelukkig niet overal bij te zijn. we proberen ook eigenlijk alles goed te halen. En in Roemenië is zoveel te blijven te doen dat van niet veel stil zitten. Nee, ja, chic. Nu vooral in de weekenden, maar nu dadelijk inderdaad, ja, vanaf nu eigenlijk begint het, is het het dagelijks. Heerlijk. En aan het eind is het radverzoepen, ook weer bij kanters. En, dan is het feest over, maar tot die Maar tijd... te denken van nog even. hebben we Ja. nog heel veel mooie momenten in het struik. Ja, Heel veel sorry. uurtjes en biertjes dan niet af van verwijderd. Alvast heel veel plezier gewenst Ja. de rest van Ja. het seizoen. En ik stel gaat voor ook dat voor we gaan, jullie. ja, voor u ook, maar dat we gaan kijken naar de slagers van de jeugdprinses Lizzie en de jeugdprins Jurren. En die komen nu dan. Ik ben de prinses, draag zelfs mijn jurk bij de paardrielaars. Ben super trots, tiara op de kop. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Als eerste prinses, dat vind ik echt top. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Super trots, tiara op de kop. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Als eerste prinses, dat vind ik echt top. Nu niet in galop, maar vol gas erop. Best bewaarde en tofste feest op aarde. Gewoon doortoet in de oven en scoorde vaste lovend.
De scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. Ik leef mijn droom, het is hier zo'n. Zonder echt van genieten, het is hier te doen. Nu even niet gamen, geen bal op het veld. Alleen dit telt, dit is voor mij echt gemaakt. Daarom zit ik nu raak. Dit is het best bewaarde en tofste vis op aarde. Gewoon doortoet in de oven en scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. Samen gewoon weer de straat op, het nog mijn zin. Bovenop de wagen, wie neem is dat kind? Nu even niet gamen, geen bal op het veld. Alleen dit telt, dit is voor mij echt gemaakt. Daarom zit ik nu raak. Dit is het best bewaarde en tofste vis op aarde. Gewoon doortoet in de oven en scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. De scoorde vastelovend. Scoorde vastelovend, scoorde vastelovend, scoorde. In deze tijd, waarin het Limburgs dialect onder druk staat, zijn er allemaal initiatieven om daar wat aan te doen. Om jongeren ermee bekend te maken en om het leuk en aantrekkelijk te maken. En een van die initiatieven is een concert, 16 maart in Beek. En daarvoor zijn aangeschoven 2 mensen hier uit de buurt, bekende gezichten. Roger Selder en Hans van Bergen. Roger, we kennen jou als een zanger natuurlijk. In de zomer ben je nog bij ons hier op het terras te gast geweest met een prachtige Elvis-vertolking. En Hans is natuurlijk onze stadsdichter voor altijd, Foremond, die ook allerlei gedichten voordraagt bij herdenkingen, bij heel veel evenementen. Jullie hebben samen het plan opgevat om samen te werken en om dat te gaan optreden. Wat gaat daar gebeuren, Roger? Want het is toch een hele bijzondere combinatie. Nou, ik denk dat het belangrijkste is van, hoe kon dit gebeuren? Ja. Hoe is het tot stand gekomen? Hoe is het ontstaan? Nou, kort, vorig jaar Sjoegeljaar, ik had gespeeld, staat bij elkaar aan de staantafel, wil een biertje. Ja. Hans zegt, ik heb een goed idee. Ik denk, nou, goed idee is altijd goed. Dus het idee was er, uitwerking, we wisten nog helemaal niks. En uiteindelijk, ja, denken we zelf, Hans, dat we er wat moois van gemaakt hebben. Ja. Ja, prachtig. Wat was jouw idee, Hans? Je had een ingeving. Nou, ik was al gevraagd voor dit theaterstuk. Ja. En ik wilde daar niet gewoon gedichten voordragen. Het theater is toch een heel andere omgeving waar mensen zitten te luisteren. En natuurlijk, dan kun je heel veel gedichten voordragen, maar ik wilde toch meer iets theatraals aangeven. En ik heb vaker met bands, doe ik dingen met allerlei soorten bands, jazz, blues, klassiek. En wat er gevraagd werd, het gaat dus over het Limburg, het heet Gruitsch. Ja, trots op Limburg. Dat is dan vanuit bij Beek, Elslo, dus Greuts op Limburg. En met 4 mensen doen we dan daar het Limburg in de zonmix zetten. Ja. En daarom had ik een idee met Roger, ik hoorde hem zingen. Kijk, ik kende natuurlijk hem al, maar ook het zingen kende ik. En ik dacht, die 2 stemmen, we hebben allebei een beetje lagere, donkere stemmen, maar ook het gedragene wat Roger ook in zijn zang heeft en het poëtische wat er vaak in mijn teksten zit. Ik denk, ja, op dat moment het complementeert. Het zijn van die momenten, dan valt iets te binnen.
Ja. En het liep vanaf dat moment. We zijn bij elkaar gaan zitten en het liep. En wat was dan het vertrekpunt? Dus tekst? Nou, uiteindelijk was het vertrekpunt. Of is het Ik kan me het goed herinneren dat we daar stonden op de Schumermeer op de Neerstraat. En Hans zegt, ja, doe met die muziek, die country. Wat gaan we doen? Ja. Dus Nou, de eerste vraag was, heb je ook Limburgse nummers? Oh, ja. Die had hij niet. Nog niet. En toen kwam eigenlijk het idee van, nou, de country Amerikanen wat ik speel, zegt Hans, ja, qua melodie en qua zang, dat gaan we ver dialecten. Dus we hebben een paar nummers uitgekozen welke ik graag speel en wat goed in hetgeen past wat wij gaan doen. Die teksten die hebben we allemaal aan de kant gegooid, Amerikaanse teksten. Hans heeft daar compleet nieuwe Eigen draai aangegeven. Ja. dialectteksten Heel eigen opgeschreven. tekst, ja. En toen zijn we inderdaad een paar keer bij elkaar gekomen. Ik moet zeggen, ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, prachtig. Je had echt plezier. Ja, maar het is denk ik ook dat wij samen wel gemerkt hebben van het is een stuk creativiteit tussen ons tweeën van... Ja, dat klopt. Je vult elkaar aan, ideetje, misschien dat eens proberen. En dan zitten we bij mij thuis op een zolder waar ik mijn studio heb en ja, dan ga je dingen proberen. En je gaat met elkaar vertellen, ja, en uiteindelijk wordt dat wel. Ja. Het is niet puur poëzie, hè? Het is spoken word. Spoken word. Dat is iets Er anders. zitten ook hele poëtische stukken tussen, maar Ja. wat voor mij altijd heel belangrijk is, ik doe vaak voordrachten gecombineerd poëzie, proza met muziek. Maar wat voor mij heel belangrijk is, dat het niet is van leg er maar een muziekje als behangwonder. Nee. Dus vandaar dat we ook echt de slag zijn gegaan. En die teksten die gaan dadelijk in het theaterstuk, die gaan over elkaar heen lopen, die gaan door elkaar heen lopen. Het is eigenlijk een soort vlecht waar je langzaam, dan begin je zo langzaam en langzaam wordt die vlecht, die wordt strenger en strenger en strenger, maar alles door elkaar gaat lopen. De tekst en muziek zijn gelijkwaardig en die versterken elkaar dat is voor mij altijd heel eigenlijk, belangrijk. Niet dat muziek maar een behangetje is onder de tekst, nee. Het moet 1 en 1 is 3. Ja, zeker. Hoe was het om het zo voor jou samen te werken? Hè? Voor Roger was het heel erg leuk om te doen. Ja. Ik vond er een bal aan. Ja, dat dacht ik al. Nee, geweldig. Ja, Ja, je ziet iets voor ogen. Je bent op een Schummelberg, je ziet iemand daar optreden en je denkt, dit past bij mij. Ja, maar Roger is ook in hoe hij die teksten brengt, is hij ook een storyteller. Ja. En dat is heel belangrijk. Je kunt wel 2 mooie teksten naast elkaar leggen, maar als er één dat storytelling gevoel niet heeft, die feeling hebben, dan gaat het los van elkaar en dan krijg je misschien dat behangetje wat ik zeg. Ja. Maar in dit geval, Roger is een storyteller, ik ben een storyteller, dus het matchte meteen. Ja, prachtig. Ja. Waar gaan die liedjes over? Of die performances over, moet ik zeggen? Nou, het is, de tekst is de erven en erfloters van het land, van Limburgs land. En dat zijn we allemaal. Dat waren onze grootouders, mijn overgrootouders. Dat zijn daar mijn kinderen, mijn overgrootkinderen. Het zijn generaties die constant de verantwoordelijkheid krijgen voor Limburg. En hoe dragen wij het over aan onze kinderen? En daar gaat het een stuk over. We zien eigenlijk vanuit het oogpunt van ons nu, deze generatie. Maar wij zijn weer de erflaters. Wij laten Limburg na aan onze kinderen. En hoe we dat doen, dat is onze verantwoordelijkheid. En dat is zowel de hele cultuur van Limburg, het is de taal van Limburg, het is het Limburgs land natuurlijk, alles wat daar speelt. Dus dat is eigenlijk de hele strekking van het verhaal. Ja. Het sluit ook wel een beetje aan bij de instelling van het evenement, hè, 16 maart, waarbij trouwens ook nog meer mensen optreden. Jacques Vinders, Raymond Clement, Ton Engels Band. Ja, Ton Engels Band. Er is op dit moment, daar begon ik net al even mee, veel discussie over het dialect. Hè. Ja. Vaak is het een beetje als vanzelfsprekend aangenomen dat het maar doorloopt. Maar onder invloed van opkomst van Nederlands, opkomst van Engels, staat dat soms onder druk. Is dat iets wat jullie ook allebei merken? Of? Nou, niet zozeer merken, maar ik vind het dan wel een heel goed idee van Hans om te zeggen van, we keepen gewoon dat hele Engelse even aan de kant. De basis van de muziek is en blijft de basis, maar daar gaan we wel iets dialects mee doen. Dus ik denk wel dat wij iets unieks bedacht hebben om ook onze bijdrage aan het behoud van het dialect te kunnen blijven geven. Ja, want jullie zijn nu dus ambassadeurs voor het Limburgs dialect. Ja, absoluut. Ja, wel een verantwoording natuurlijk. Ja, heel zwaar. Maar wat ook de keuze is van theater, ze hebben gekozen voor 4 verschillende invalshoeken. De Ton Engels Band, die muziek in het Limburgs. Jacques Vlinders, die heeft hele mooie poëtische liedjes. En ze wilden er ook een stuk poëzie
En dat wilden ze eigenlijk doen, die combinatie en comedy zit erin. Om te laten zien dat Limburgs, want het is natuurlijk heel vaak de gedachte dat Limburgs alleen maar voor carnaval is en voor leut en voor, wat ook natuurlijk heel belangrijk is. Ik kijk even naar de carnaval, ik ben er zelf ook een, dus maak je er geen zorgen. Maar de insteek is ook van dat Limburgs een volwaardige taal is waar je alles mee kunt. Waar je ook hele mooie poëzie mee kunt maken en proza kunt schrijven. Ja. En dat was ook de insteek van het hele theaterprogramma. Nou, ik hoop dat het jullie lukt om de jongeren en de ouderen daarvan te overtuigen. En, weet ik wel zeker. Jullie hebben onze steun. Heel fijn dat jullie erover zo willen vertellen. Dankjewel. En dan gaan we nu luisteren naar die prachtige performance. En voor de mensen thuis, 16 maart is het in Beek te doen in het Asta Theater. En ik heb begrepen dat er nog kaarten zijn. Dus ga op zoek naar kaarten en ga we luisteren hoe het in het echt is. Ga het ervaren. En wij gaan nu eerst even in de studio luisteren naar beide heren Hans en Roger. Erven en erflaters van Limburg. Bij ons begin daar was toe leefde stilte en geborgenheid. Loog het eeuwige geluk in een wandeling neer de kantje van die Maas. En daar op die plek, in het scherpe knirsen van Grintje, onder mijn grootvader schoon, waar we de strakke wind hoog boven mij, meeuwen, bezweringen en beloftes schreven, die ik alleen verstond. En waar ik ooit op een verre morgen tussen kind en aaier waren, en die ik later pas begreep, in de Maas, het water van die oorsprong, in de steen gooide, met diep daarin gekrats, ben daar. Daarna werd de liefde soms vervloking en stilte een roop om een oetweg dicht en geborgenheid in beperking. In de nagloed van die morgen, na het gooien van de steen, terwijl ik aaier en draaide dich meerdere keren de ruk, maar altijd weer naar dich druk om dich weer opnieuw leef te hebben. En of ik dich nu omarm, bekritiseer, kan veilen of verdedig, altijd best nu in mij, zo wie er ergens in dich in een steen ligt, met diep daarin gekratst, mijn naam. Deze grond waar ik ben geboren, om mijn ziel voor altijd geankerd blijft. Herd is met versmolten en weet voor altijd een kind van blijf. Ik voel soms twijfel knagen als ik denk aan wat de toekomst ik nog brengt. En dan zie ik mij gestonden met mijn opa aan de Maas en hem ik zeg: het is de tijd die altijd doortikt, die nooit sleup of zich vergist. Die was leven en ons Limburg, voordrief naar een nieuwe tijd. Met iedere klokslag ons luid vullen, wie diep weer met een verbonden zee. Dus voor ons plat, cultuur en kinje, nu de erfdragers zee. Met het raad van de tijd, het raad van de tijd rijdt altijd weer, ook voor ons Limburgs land. Als een perpetuum mobile, als de beweging van een niet te stuiten golfslag van de tijd. En we kunnen maar één ding doen, met drieven op de tijd. En of we nu onze hakken in het zand zitten of ons gestaag met laten vuren, we kunnen niet anders. Omdat veer en deze Limburgse grond, die we hebben georven, als vezels verweven zijn met ieder seconde die de
veer. Veer de erven en de erflaters van het Limburgs land. In deens van het moment van nu. Laverend door het labyrint van winnen en verlezen. Langs de kustlijn van hoogtij en leegtij. Wat we achterlaten. Uiteindelijk in de hang van ons kinder. En de hang van iedere nieuwe stek aan de stambouw. Lang nog nu. Moog geen roekeloze gif zijn of een schamel cadeau. Maar de erfelijk verantwoorde optelsom van ons keuzes van vandaag. Ja, het zal u niet zijn ontgaan. De Limburgse cultuur verandert, met vastelavond vooral. Waar het vroeger ging om de kleine evenementen, de wijken, de zalen en natuurlijk de evenementen, gaat het nu om de grote festiviteiten, de pleinfestiviteiten. Maar er is één club in Roermond die het nog steeds presteert om al bijna 50 jaar een bonte avond neer te zetten. En dat is de Bonte Avondstichting van de Donderberg. Afgelopen weekend hadden zij een topavond en die hebben zij samen in de Donderie mogen doen. En daar was ik deel van uitmaak. Natuurlijk, uiteraard. Ik deed mee in de presentatie. Ik doe de regie en ik ben voorzitter. En super trots op de mensen die hier aan tafel zitten. De acteurs. Welkom mensen. Hallo. Ja, Iris, hoe was het afgelopen weekend? Vertel. Ja, hartstikke leuk. Ja. Het was in het begin even spannend, maar op een gegeven moment dan loopt het en je krijgt van de zaal krijg je de lach en applaus en de mensen vinden het leuk. Ja. En dan, Wat was jouw rol in de bonte avond? ik heb een buut gedaan en ik heb in 2 actjes meegespeeld, de schoolmoeders. Daar was ik een kakmadam eigenlijk meer, Ja, zeg leuk maar. om te spelen? Ja, hartstikke. ligt ver van me af, dus. En in 1 rolletje heb ik dirigent ben ik geweest. Ja. Nou, mijn buurt schrijven of brengen is gewoon ontzettend moeilijk. Was het iets wat je al eerder gedaan had? Ja, ik heb het al eens 2 keer, ik geloof ik 2 of 3 keer eerder gedaan. Het is heel leuk om te doen. Alleen, je staat helemaal alleen op de bühne, dus niemand kan het opvangen voor je. Dus je moet het echt helemaal alleen doen. Maar het is wel heel erg leuk om te doen. Ja. Haal je dan inspiratie bij bekende buurtredners die prijzen gewonnen hebben? Of ben je naar de speciale academie gegaan? Of, Nee, ik ben niet naar een speciale academie gegaan. Nee, zover gaat het niet. Natuurlijk kijk je naar andere buurtredners. Maar de meeste inspiratie haal ik uit het dagelijks leven. Ik loop met een klapblokje en een pen op zak en leuke dingen die schrijf ik op. En dan, Oké, en waar ging jouw buurt over? dit jaar ging het over een overspannen schooljuffrouw. Oké. Ja, met een burn-out en ja. En wat ze allemaal meemaakt. Wat ik mee heb gemaakt, hoe het is gekomen dat ik juffrouw werd en dat soort dingen. En Iris doet al heel lang mee. Ja, dit was mijn 18e bonte avond. Ja. En nog steeds heel erg leuk. Ja, heel bijzonder. Want Bas, voor jou was het eerste jaar. Ja, het was inderdaad mijn debuut. Ja. Vorig jaar meegedaan, toen zat ik in het prinselijk gezelschap. Ik zag als adjudant van de Donderqueen. En dan wordt eigenlijk van je verwacht dat je ook een stukje meedoet op de bonte avond. En toen heb ik me eigenlijk door Robin laten strikken na de bonte avond. Met een biertje op. Zo van, volgend jaar duist ze wel met. En toen heb ik ja gezegd. En dit jaar was inderdaad mijn debuut. Volgens mij vind je het ontzettend leuk. Ja, ik heb echt genoten. Ja. Ik doe eigenlijk al jaren in het dorp waar ik zelf vandaan kom in Azerij. Ook wel eens mee met de Bonte Middag. Ja. Maar dat is niet zo groot als dat het bij de Bonte Avondstichting is. En ik speel al een jaar of 7 in een toneelgezelschap. Dus op het podium staan, dan voel je dat. Is me wel bekend, ja. Hij had ook een hele leuke rol. Hij mocht Dr. Kuipers spelen op het carillon. We stonden inderdaad met Nicole en Dave op het carillon. En dat was
zeker de zaterdagavond een heel goede performance. Om te zeggen. En hoe merk je dan dat je het goed doet? Nou, als je de lach van de zaal terugkrijgt en de zaal blijft lachen. En kijk, zeker op zo'n tweede avond ben je als speler ook wel wat losser. En durf je er sneller een grapje tussendoor te gooien. Je voelt dat het komt. Ja, en dan... En zeker als je dat dan ook terugkrijgt van je medespelers, dan is dat zeker leuk om dan ook de zaal mee te krijgen. Ja, heerlijk. Ja, aan de overkant, Dave, 1 keer 11 jaar bij de Bonte Avondstichting. Hoe hou je dat zo lang vol? Weinig keus. Je moet... Nee, dus, ik roep ieder jaar, dit is de laatste keer. Heb ik nou ook weer verschillende keren geroepen, maar het bloed kruipt toch waar het niet gaan kan. Dus ik vind het gewoon veel te leuk om te doen. Ja, wat is het dan wat je trekt daarin? Is het de voorbereiding, is het de uitvoering, de combinatie? Ja, echt een combinatie toch wel. We beginnen eigenlijk direct na de zomer, of eigenlijk liefst voor de zomervakantie al met een beetje grove opzet wat we van plan zijn, wat we denken te willen gaan doen. En van daaruit wordt er dan teksten geschreven, groepjes gemaakt, noem maar op, dans, zang, van alles nog wat. En uiteindelijk kom je dan 2 weken voor de carnaval, voor de vastelavond, kom je dan tot dit product, tot deze 2 avonden. En het is gewoon altijd bij elkaar, het is gewoon helemaal geweldig. Het is 1 soort familie, ja. Wij zeggen altijd de Bas-familie is het. Ja, iedereen doet mee van Linnen, Montfort, Azerij, Zwalmen. Het maakt niet uit waar je vandaan komt. Herkenbos, inderdaad, het maakt niet uit. Iedereen mag meedoen. En dat is wel het unieke, denk ik, ook waarom dat deze stichting nog steeds kan draaien. Want iedereen is welkom en we horen dat ook altijd. Iedereen voelt zich ook meteen thuis. En dat is wel heel fijn. Ook voor het publiek in de zaal om te voelen. Nico, hoe lang doe jij al mee? Ja, dat weet ik eerlijk gezegd niet precies. Ik heb er even nagedacht en ik denk, die vraag gaat minstens komen. Ik geloof nu een jaar of 5. Kijk ik Iris even aan. Ja, zo ongeveer. Zo gaat het, ja. Ja, ik denk dat ik 5 jaar nu met moet doen. Ooit uit nood ingevallen voor iemand die uitviel. En toen blijven hangen. Ja, je hebt geen keuze, dus volgend jaar weer met. Ja, was goed gegaan. Het was goed gegaan, ja, zeker. Ja. Tenminste, mensen moesten erom lachen, dus dan gaan we ervan uit dat het goed is gegaan. Ja, ik vind het zelf ook heel erg leuk. Want als het natuurlijk niet leuk is, dan duist ze ook niet met. Nee. Maar, jawel, ja. En wat bijzonders was dit jaar het narretje, wat op het carillon stond. Dus ze moesten tegen 2 grote heren opnemen. Ja. En het was ook hilarisch. Ja, ga ook leuk om te doen. Ja, heel leuk. En jullie hadden ook nog een levend orkest. Hoe ging dat? Ja, ook heel erg leuk, moet ik zeggen. Het levend orkest. Het laatste instrument met spierpijn op bed. Dus. Ja, want heel eerlijk zeggen, ik was het levende instrument van, in dit geval van Bas. Ja. En ik ben dus compleet dubbel gevaaid als de accordeon. En allemaal van die fratsen. Dus inderdaad, flink het spierpijn. Of het nu van het lachen kwam of van het dubbelvaaien. Maar het was wel heel erg leuk. Ja. Het is bijzonder dat we dit vast kunnen houden zoveel jaren al. Hè? Ik zeg al bijna 50 jaar volgens mij is dat op de Donderberg. En dat het nog steeds draait, want we zien al die bonte avonden toch verdwijnen. En dat maakt het wel uniek. Het is ook moeilijk, moeten we ook eerlijk in zijn, om het te behouden. Maar het is wel heel belangrijk dat we dit blijven doen. Waarom, Dave? Kan je dat aangeven? Dat is een goeie. Waarom is het belangrijk? Ja, goede vraag eigenlijk. Stel voor dat er iemand naar jou toe komt die zegt, nou, ik heb nu een item gezien op Remote Nieuws TV, dat lijkt me zo'n leuke club, die Bas. Het klinkt geweldig, ik heb de videobeelden teruggekeken. Ik heb eigenlijk wel interesse om mee te doen. Wat zeg je dan? Ja, direct komen. Meteen wel. Kom erbij. Ik bedoel, voor je het weet zit je in de groepsapp. Ja. En dan is het gebeurd. Ja, dat is. Nee, kom erbij. Ik bedoel, het is gewoon wat Carmen straks ook zegt, of net ook zegt. Het is gewoon één grote groep, een hechte groep. Mm-hmm. En het pakt elkaar gewoon supergoed. Ja. Hebben jullie ook buiten de repetities contact met elkaar? Ik zie iemand lachen. Ja, ik lach graag. We hebben wel contact. Ik mag wel zeggen dat ik Iris en Dave al een aantal jaar... Dat was zo goed, hè? al heel veel jaren ken. Bas toch niet zo heel lang, maar dat voelt wel heel goed. Dus nee, maar buiten de Bas om. Ik denk ook dat er wel veel familie binnen de Bas zit. Of in ieder geval wil komen. Mijn dochter heeft ook al aangegeven weer het dansgroepje op te pakken met... Mijn dochter. Jouw dochter. Ja.
die we komen er ook nog wel bij, let maar op. Ja, die zit al bij de Ja, bij de kinderbond. kinderpas. Dus ik denk wel dat het, dat voor elkaar ook wel boeten de bas om. Dus dat zorgt ook voor continuïteit, denk ik. Ja, absoluut. En dat zie je ook, de kinderbondavond, hè, wat die leeft. Dat is ongelooflijk wat kinderen ook meekrijgen voor de rest van hun leven. Ja, het wordt ze eigenlijk ook een beetje met de paplepel ingegooid. Hè? Dus, en ja, de cultuur en de humor van, in dit geval van de Donderberg, die wordt dan heel uitvergroot. Of de actualiteiten wat met humor heel uitvergroot worden gebracht. En ja, voor mensen ook weer een echt avondje uit in de wijk. En mensen komen van heinde en ver. Ook zien dat. mensen vanuit Zusteren op bezoek komen of van Venlo, die komen dan kijken. En dat heeft met name te maken omdat het thema is is heel breed. Dus iedereen kan het volgen. Ja. Dat is wel heel fijn om inderdaad ook in te stappen. Hè? Ja. Van buitenaf. Voor jou was het de eerste keer van buitenaf. Ja, inderdaad. En je hebt de idee voor volgend jaar al klaar? Ik heb wel wat ideeën, ja. Ik heb het nog niet gedeeld, maar ik Ik heb wel een idee, ja. Meestal leeft dat al onder de bonte avond voor het volgend jaar. Ja. Nou mensen, dank voor jullie komst. Nog heel veel succes, dat we dit samen nog jaren mogen blijven doen. En dan komen we vooral weer op terug op de volgende bonte avond. Gaat helemaal goed komen. Dankjewel. Merci. Dit was Breek de Week van deze week, mensen. Midden in de vastelavond. Volgende week komen we bij u terug met nog meer vastelavondsnieuws en nog meer hot items. Heel graag bedankt aan al onze gasten aan tafel en bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.